Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het korte Zeeuwse nieuws van deze zondag, de 25e. De kans is groot dat buitenlanders vanaf volgend jaar moeten betalen als ze in België de weg op willen. Met het tolgeld wil België investeren in hun wegen. En daar moet iedere gebruiker aan meebetalen. Dat zou dus betekenen dat ook Zeeuwen, volgens Vlaamse media, zo'n €100 per jaar hieraan kwijt zijn. Het is onwenselijk. Zeeland is een provincie die heel sterk verweven is met Vlaanderen, met het grensgebied. Daar wil je juist belemmeringen wegnemen. En dit is een extra belemmering die wellicht komt. De timing van het invoeren is extra vervelend, omdat die samenvalt met de reparatie aan de scheur in de Westerschelde-tunnel. En een van de scenario's die nog op tafel ligt is omrijden via Antwerpen. Ik ben niet blij. Het kost dus ons alleen maar geld. Het gaat ons alleen maar geld kosten. We zijn dus straks helemaal geïsoleerd. We gaan waarschijnlijk toch ietsje meer gebruik maken van de tunnel. Ja, dat was de bedoeling. Maar als die dicht gaat, gaat dat niet, hè? Er wordt in België al langere tijd gesproken over deze tolheffing. Maar nu lijkt een akkoord hierover dichterbij dan ooit. Dus er moet heel snel inderdaad overleg komen tussen onze overheden. Wat ik ook belangrijk vind is om de krachten te bundelen. Want evenzo hebben Limburg en Brabant daar natuurlijk ook heel veel ongemak van als het ingevoerd wordt. Dus lobby vanuit de 3 provincies samen met onze minister. De gemeente Middelburg biedt excuses aan voor de kille ontvangst van Joodse inwoners na de Tweede Wereldoorlog. En ook voor de zakelijke reactie op een onderzoek of de gemeente zich schuldig zou hebben gemaakt aan de roof van Joodse huizen. De conclusie was van niet. En dat deed ons eigenlijk tot ons eigen schrik ook wel tot de ontdekking komen dat we in een valkuil waren gestapt. Dat we bijna opgelucht waren dat we het juridisch en administratief goed hadden gedaan. Maar dat we het enorme leed van mensen, de verhalen van echte Middelburgers, dat we die vergeten waren mee te nemen. En dat is natuurlijk eigenlijk heel erg. Namens de Joodse gemeenschap laat Luc Smit weten het een mooi gebaar te vinden en dat het nooit te laat is om excuses te maken. In IJsendijk zwemmen meerdere vogels rond die zijn besmeurd met frietvet. 1 eend is gevangen en naar vogelopvang De Mikke in Middelburg gebracht. Maar er zwemmen nog zeker 6 andere besmeurde watervogels rond die nog niet zijn gevangen. De olie kan volgens Dierenwelzijn Zeeland rampzalige gevolgen hebben voor de vogels, omdat het verenkleed niet meer waterdicht is. De vogels daardoor onderkoeld kunnen raken. Vangen gaat lastig, omdat veel eenden en waterhoentjes nog wel in staat zijn om te vliegen. Nou, we gaan het gewoon spelen. Het wijst zichzelf. Dus begin jij maar. Oké. Je hebt er 2 gegooid. Gezellig een spelletje spelen en tegelijkertijd je hersenen en spieren trainen. Deze voormalige internist en hoogleraar bedenkt het vanuit zijn woonkamer in Kruiningen, waar hij na zijn pensioen is neergestreken. Een van de spellen ontwikkelde hij speciaal voor mensen met osteoporose, broze botten. En omdat ik wat met spelletjes had, dacht ik, ja, ik wil eigenlijk een spel maken voor patiënten met osteoporose. Waarbij ze niet alleen wat meer leren van de aandoening en van voeding, maar waarbij ze ook actief moeten bewegen tijdens het spel. 3. 1, 2, 3. Ja hoor, een beweegopdracht. Spelletjes spelen deed hij zelf al fanatiek. En na zijn pensionering bedacht hij er letterlijk werk van te maken. Rijk word je er niet van, maar het leuke voor mij is dat dadelijk in huishoudens of in recreatiezalen van verzorgingshuizen of verpleeghuizen dit spel ligt. En dat mensen in plaats van, ja, laat me heel eerlijk zijn, een beetje suf voor zich uit zitten te staren, actief wat gaan doen om te bewegen zonder risico en stiekem ook nog wat opsteken van aandoening en goede voeding. Dus de dokter in me zit dan toch nog een beetje daarin verborgen. Polonaise, hoempapa-muziek en vooral heel veel gezelligheid. In partycentrum Het Spoor 011 in Hulst werd vanmiddag alvast flink warm gedraaid voor carnaval tijdens de aanloop. De dweilband, dat is ook gewoon ja, altijd leuk. Er zijn ook vaak bekenden natuurlijk. Dus ja, dat maakt het gewoon gezellig. Wat zou carnaval nou zijn zonder zo'n aanloopfeest? Ja, daar heb ik geen idee van. Ja, het hoort er gewoon bij, dus ik ken het niet zonder. Het feest is ook een mooi oefenmoment voor de muzikanten.
De bandjes die kunnen alles een beetje proberen, even kijken hoe het publiek daarop reageert. En wij zijn blij met zo'n mooi feest. Hier zijn ze dus klaar voor het Echi. Carnaval zelf begint op 14 februari en duurt tot en met dinsdag de 17e. In de ochtend dreef er laaghangende bewolking vanuit het zuiden Zeeland binnen. Op veel plaatsen was deze hardnekkig. De temperatuur liep op tot rond 5 graden. Vannacht zijn er naast wat wolkenvelden ook enkele opklaringen. Het kan dan op meer plaatsen gaan vriezen met minima tussen 0 en -3 graden. Lokaal kan mist met rijp gevormd worden. Morgen overdag zijn er zonnige perioden en blijft het droog. Middagtemperaturen liggen dan rond 3 graden bij een zwakke tot matige wind uit meest noordoost. Dinsdag komt een front over met veel bewolking en regen bij ongeveer 6 graden en mogelijk tot een lokaal vrij krachtig toenemende wind draaiend naar zuidoost. Daarna is het bewolkt en licht wisselvallig met iets hogere temperaturen. En tot zover dit korte nieuws en ook dit korte weerbericht. Voor nu een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.